Ja, dit is een lekker gevoel. Trot wetterrazen hier, ja, dat is gewoon mooi. Zij houden de diek sterk met hun liedse skippenpoortjes. Ik ben Daan, een Utrechter in Ieren en Siene. En ik verhuis je naar Friesland. De komende maanden ga ik te keren met bekende en minder bekende Friesen ontdekken of het leven in het noorden van Friesland een leven is voor mij. Ik ga emigreren naar Friesland. Friesland en het wetter. Ze binnen Oenskietburg. Vols meer oer de Fries witte, dan mast meer oer zijn leefde voor het wetter witte. En Joet is een speciale dij. Want in deze laatste aflevering ha ik de ere om op te stappen op het scootje van Langwaar. Skipper Harmen Brouwer en zijn ploeg binnen Ree om deze landrot mee te nemen op een zielavontuur op de Langwaarder wielen. Goeie Harmen. Hey Daan, jongen. Hoe is het? Ja, goed. Ik vind het echt een eer dat ik Joet meevangen mij. Nou, ik vind het dat is de beste, jongen. Ja, dankjewel. En waar binnen we nou correct? Nou, we zijn hier in Langwaar, op de Bokmapalen. Eigenlijk het mooiste plakje van Langwaar, want je ziet de hele mar in. En ja, we gaan Joet de ziel, maar het scootje de Twagge Broeders. Wat is dit voor een scootje? Ja, dit scootje is uniek, zoals alle scootjes eens. Want alle scootjes die zijn verschillend. Nou, dit scootje is van Langwaar. En dit scootje hebben de zwagers, een roemrucht scootjefamilie hier in Friesland, hebben altijd vrachtveeën met het schip. Maar ik wedstrijdveeën. Dus ja, het is in alles een uniek scootje van Langwaar. Kralingen wel een beetje los. Ideaal winst om even te vangen, jongens. Ideaal. Moment. Als switch wat dieper kan, dan moet hij wat dieper. Hey Daan, jongen, wat vies ervan? Ja, dit is wel geweldig, ja. Ja, dit is even een krijgt helemaal door, als daar in lighten zitten. En hard werken. Voor je hard werken. Het hutwerkje, ja, klopt. Maar wist, dat heeft niks, daar hebben we het minder van. En dit vind ik zo een lekker gevoel. Ja, dit is een lekker gevoel. En mezelf maar eens even dat eigen maar sticht. En gewoon eens even ervaren van, de windjes natuurlijk, het wetterjest. En skip van 20 meter lang. Gewoon trot wetterrazen hier, ja, dat is gewoon mooi. Maar dit is dus wat we zo leuk vinden. Nou daar, jongen. Kost het helemaal ik even in handen, hè? Nou, ik kan het wel even proberen, hè? Maar eigenlijk moeten we eerst maar eens even vielen hoe dat veelt. Oké. Skip je nou bakbot uit, nemen we dat naar links. En dat is een beetje onderdrukken. Deze kant. Oh, deze kant. Nee, helemaal niks. En wat nou de bedoeling is, als je hem ondrukst, dan gaat het die kant op. En als je naar die taal loekst, gaat het die kant op. Viel maar eens even wat het is. Druk maar aan, naar mij daar. Oh, dat is wel... Pak hem hier eens. Oh, ja, ik daar meer kracht. Nou, dit is het. Nou, dit is het begin. Vastpunt op de wal. Oké. En een beetje, dit is een stap. Dit gaat goed. Oké. Ja? Oké. Feelst het? Ja, ik voel het wel. Nou, mooi. Hoe ga ik net meer naar de sportscholen? Eerste keer gedaan? Ja. Nou, dus prima, jong. Het Frieske wetter budget ek Frieske zeewetter, de Waadzee. Mijn boervrouw en boerinne Ilkje Kingma had 2000 skiëp op de Zeediek tussen Holwert en Moddergat rennen. En die skiëp speel je een wichtige rol in de bescherming van Friesland in de stijgende zeespiegel. Hey Daan! Hi Ilkje! Ja, wie is het al? Ik ben er, ja wees. Gis mij? Ken ik erop? Jazeker, kom achterop. Perfect. Dan zullen we bij de skiëp zien. Kom zitten. Dankjewel. Nou, daar gaan we. Oh, the sunny side of my life is the side you're living on. Gray sky.
Nou, dus genieten hè hier. Naar de blauwe lucht, groene gras. Good times hang around. Waar binnen we hier? We zijn hier op z'n dik. Bij een kapper van onze skiep. Skiep met lampjes. Lampjes en de skiep rennen hier heerlijk op de dik. En die binnen vanuit het hok binnen die kaam. En nou maken ze hier lekker jazz opeten op een dik. En de bodem onder het raapje. De dik stevig houden, zodat we geen trobbraak krijgen met de zee. Als wij maar winter een dijkdoorbraak krijgen, een dikdoorbraak, dan stromen wij onder natuurlijk. Dan stroomt misschien heel Nederland wel onder. Of sowieso een gedeelte van Friesland. En dat willen we natuurlijk net. Nee, dan is dat wel een belangrijke functie. Klopt, die skiën hebben echt wel een belangrijk functie. Elke keer verwachten ze echt dat wij met onze skiën hier weer heen komen. Zonder hun wordt de dik zwakker. Zij houden de dik sterk, stevig, indrukt. Maar hun lietse skippenpoortjes. Ik leesde dat Jim hier in Noord-Friesland de meest gelukkige Nederlanders binnen. Waarom denkst je? Dat ken ik me wel niet vinden als je dat opzocht haast. En, dat leuk ik helemaal. Want waarom, denk ik, en waarom, ik viel mezelf ook heel gelukkig, de ruimte om je heen. Je kiest nog een plakje vinden van jezelf. Als je in de stad bent, ja, dan is al je prikkels om die heen. Ja, hier heb ik niet prikkels. Ja, hier is een prikkel van een vogel die lekker gloed maakt, een skier die gloed maakt. De frisse lucht om die heen, de wien om die heen, ja, dat maakt het mij gelukkig. Dat is echt Fries wezen. Ja, van lietse dingen genieten. Van de lietse dingen ben wij zijn al gauw tevreden. En dat is denk ik echt het gelukkige wezen. Van, ja, wij hoeven net grote dingen uit te halen in een dikke auto te hebben of wat ik maar. Nee, wij genieten al van de lietse dingen. Op de langwarde wielen hadden Harmen en zijn team het scootje voor ankerlijn. En wiels het team even skoft had, praten Harmen en ik verder over het scootje zielen. De sport die het zijn libben beheersket. Kies zo dat gevoel beschruwen van het zielen bij de scootje? Als ik op het scootje stap, dan is het eerste waar ik aan denk is mijn voorouders. En die neem ik mee op het schip. En dat maakt het zo speciaal. Van generatie op generatie. Mijn oerpaken het er maar vat, mijn paken het er maar vat. Mijn omke het er maar vat met scootjes. En mijn heid ik. En mijn broer en ik door het ik. Dus en mijn paken en mijn oerpaken, daar vracht me van. Dus ja, dat neem ik mee. En dat gevoel, en zeker ik, omdat die heid en mem dus daar echt mooi gebracht hebben. En dus heid ja, enorme mooi verhaal. Ik hoe Jert iets verteld had aan ons van die tijd. Ja, ga je erin verdiepen en neem je dat op. En dat neem ik altijd mee in het ziel, als ik op mijn scootje stap. Als Harmen zijn heid en scootje-legende Pieter Brouwer deze simmers tjert, liet dat een enorme leegte efter. Maar Harmen zijn voorouderen zullen altijd voortlibben. Doosijst van mijn voorouderen die varen altijd mee. Ja. Maar ik letterlijk, toch? Ja, zeker. Ja, dat is wel grappig. Ja, ik ben zo'n idioot. En dan denk ik, dat moet wat op moeten. Ik letterlijk meenemen. Dus ik heb hier mijn paken ziet. En op deze hand heb ik mijn huid. Mijn huid is helaas overleden van het simmer. Maar die is ik mee. En die beide man, daar hebben het van. Uw huid heeft een heel soort mooi verhaal hoe paken ziet ze vertelt. En ja, u had het scootjesiel bijgebracht. Dus ja, dat is voor mij iets wat ik bij me houden wil. En daar haal ik mijn kracht uit. Ja, dat is voor mij heel wichtig. Ja. Ja. Helpt het wetter die ek om het te verwerken? Ja, absoluut. Het wetter is, ja, dat is prachtig. Hè? Dat is juist het wel. En ja, we hebben altijd vaart. Als lietse jonkjes hebben we altijd vaart. In de Aardeveen, natuurgebied, we hebben grootgebracht binnen. We gaan stropen, want ijsziekjen, want gekjaaien. En ja, ik ben heel blij dat ze ons dat bijgebracht hebben, uw ouders. En ja, jong, het wetter, ja. Kies me hier de hele nacht op de hel zetten. Dapje en bier kunnen hebben het mooi gedaan. Ja, mooi. Dus ja. Ja.
Ik ga bijzondere moorden efter de rug. Mij iepenhertige moetings, mij gastvrije Friezen. Samen met Sjen en viele litten waarom de Friezen de gelukkigste inwoners van Nederland binnen. Voor nu is dit een prachtig iepen eind. Het had je zin om